Eén keer de robot voor mij. Hey, meneer, doe de twist. En meneer, doe de Britse twist. Nee, nou komt hij. Kom op, doe de shit. Oh! Hey, yo. Vet, hij is de man. Draai naar deze kant. Oh meneer, dat ga ik aan uw vriendin laten zien. Hij is gek. Oh. Dat doet hij goed. Ja. Vet. Uit vet meneer. Dat was hem. Alles De dan. Engelse twist kan niemand dat iets van ik ken dat. Ja, zie je. Wow, dat is zo. Oh, wat is dat?